kans, dames en heren, zijn we genaderd tot het hoogtepunt van het zwemprogramma. Het belooft een spannende strijd te worden. Reeds staan de deelnemers gereed voor de start. Klaar? Daar gaan ze. Oh, een prachtige race. Op 60 meter liggen de deelnemers nog alle gelijk. En oh, wat een eindspurt. Kijk, in de rechterbaan ligt onze favoriet met zijn krachtige, soepele slag nu iets voor. En zowaar, hij tikte die eerst aan. Bravo. Een schitterende overwinning na een strijd vol van gratie en kracht. Hier zijn weer een paar andere voorbeelden in actie voor onze meest populaire sport, voetbal. Kijk hoe hun handige staaltjes van techniek gepaard gaan met fysieke kracht. Het wachten is nu alleen nog op het allesbeslissende doelpunt. En wat is dat? Hoepla! Daar krijgt de middenvoer een schitterende schroepaas. Prachtig passeert hij de verdediging. Een meesterlijk schot. Onhoudbaar goal. Een prachtdoelpunt. Zie daar dan, dames en heren, het bewijs in beeld dat sport vreugde schenkt en het lichaam staat. We kunnen niet allen kampioen zijn, maar wel kunnen we allen, ook voor onszelf, een goede gezondheid waarderen. Gezondheid die ons leven veraangenaamt. En let nu in dat verband eens op de toeschouwers. Voor menigeen is de actieve sporttijd reeds lang voorbij, maar hun gezondheid straalt u tegen. Daar besteden ze als verstandige mensen trouwens de nodige zorg aan, zelfs bij de keuze van hun sigaret. Want, wat roken ze? Kijk, dat doosje daar zegt het al. Natuurlijk, Chief Whip. Zelfs onze Nederlandse wielrenkampioen Arie van Vliet. Laten we u nu voorstellen, Mr. Chief Whip, de man die overal herkend wordt als het symbool van de sigaret die, zoals u alle weet, de beste sigaret voor uw gezondheid is. Namelijk Chief Whip. Ha, Mr. Hollander, ik zie dat u, evenals zoveel anderen, van Chief Whip geniet. Dames en heren, onthoud dit. Rook de beste sigaret voor uw gezondheid. Chief Whip. 10 voor 17,5 cent.